Hij is wel mooi. Het is zalm nu, hè? Ja. Ook wel mooi. Ik hou van zalm. Nou, prima. Of wil je meer echt roze zoals Engels? Dat is wel heel roze. Dit is wel roze, maar het kan roze. Ja, dit is zeg maar jouw fontein. Nee, succes. Niet zo heel erg leuk vindt, die aandacht en die zeker dit niet wat hiervoor staat. Dan ga ik misschien een bekentenis doen. Ik hou er ook niet van. Maar ja, ik weet dat het erbij hoort, want dat is nou eenmaal part of the deal met het vak waar ik voor gekozen heb. Daar heeft Vlinder niet voor gekozen. Dus, ik doe de speech zonder Vlinder. Ja, wat ga ik zeggen? Niks meer. Helaas. Het was heel leuk dat we gevraagd werden. En wat doet hij? Daar word ik heel nerveus van. Dan wel of niet. Een beetje impulsief, zoals ik ben, zei ik tegen Vlinder, vind je het leuk als wij samen een kinderboek gaan schrijven? Ja hoor, zei Vlinder. En ik zei, oké, dan gaan we het doen. En ik wist zelf eigenlijk ook niet waar ik aan begon. Zij al helemaal niet, maar ik ook niet. En het is er nu wel. Het was wel heel erg leuk. En vanmiddag kwam ik hier binnen. Toen was ik een van de eerste. En toen zei ik tegen de mensen van de uitgever. Ik zei, ik ben zo bang dat jullie heel snel hebben gezegd dat je het leuk vond. Maar dat het echt geen goed boek is. Zei ze, maak je nou geen zorgen. Dat zouden we echt nooit zomaar zeggen. Het is echt oké. Okay. Dus dat vind ik eigenlijk het spannendst. Dit is gewoon een leuk feestje. Dadelijk, als de camera's weg zijn. Sorry jongens. Dus dat is eigenlijk het spannendste. Straks gaan mensen er iets van vinden. En daar ben ik heel nieuwsgierig naar. Want ik heb dat nog nooit gedaan. Fictie geschreven. Ik vind het veel makkelijker om over mezelf te schrijven. Blijkt. Maar dit was wel echt heel, heel erg leuk om te doen. Dus dat onthoud ik gewoon. Wat er ook over gezegd wordt. Ik vond het heel erg leuk om te doen. Onthouden jullie dat ook? Dus dat gezegd hebbende. Hoort er bij een boekpresentatie altijd... Oh nee, ik moet natuurlijk iedereen bedanken. Hè, van Kluitman. Dat hoort er ook bij. Otto. Daar gaan we al. Linda. Linda, mijn steun en toeverlaat. Die net de aankondiging deed. Dankjewel. Mariska natuurlijk. En alle andere mensen die ik even nu niet bij naam noem. Dank jullie wel voor alle support.